Bij de Oosterscheldekering is zondag een grote zoekactie gestart nadat een melding binnenkwam van een persoon te water. Na een uitgebreide zoektocht werd een man gevonden aan de onderkant van de Oosterscheldekering. De man heeft een boete gekregen voor stroperij. Dit is de 7-jarige Eva en dit is haar houten dubbelganger. En dit is bijna een exacte kopie van Willemijn. Deze levensechte gelijkenissen van de inwoners van het Zeeuws-Vlaamse Driewegen staan sinds vandaag langs de weg. Met het volgende vriendelijke verzoek aan alle weggebruikers die langsrijden. Rij alsjeblieft iets zachter, want hier spelen kinderen. Wij wonen hier met veel plezier. En alles wat we vragen is uw snelheid te verlagen. Want hoewel je hier maar 30 mag, rijden veel automobilisten en wielrenners veel te hard langs de huizen. Daardoor ontstaan er gevaarlijke situaties die vaak net goed gaan. Zoals bij Eva. Ik speelde iedere keer op straat, maar ik kon nog net opzij, want er kwam een auto aan. Maar het gaat ook wel eens echt fout. Daar weet Gino alles van. Er kwam zo'n DHL-bus en die kwam hier zo hard aangereden. Dus ik kwam de bocht op en die reed me vol aan. Ik lag op de motorkap. De verkeersheuvels en officiële borden hebben tot nu toe nog niet veel veranderd. Het verkeer blijft maar voorbij razen. Wat er ook vaak gebeurt is dat er landbouwverkeer ingehaald wordt en dat dit dan een soort sluiproute is waar dan eventjes gas gegeven wordt om aan de andere kant zeg maar, de trekker dan voor te zijn. En ja, dat geeft gewoon hele gevaarlijke situaties natuurlijk. De buurt hoopt dat de vrolijke poppen wel voor meer veiligheid zullen zorgen. De minitreintjes bij het eindpunt van de stoomtrein Goes-Borselen moeten in de revisie. De overheid heeft nieuwe regels gemaakt voor de treintjes. Ze moeten op tijd kunnen stoppen, ze moeten veilig zijn, dat kinderen niet iets vast kunnen pakken, et cetera, en eruit kunnen vallen. Alle treintjes krijgen een speciaal wagonnetje met een nieuw remsysteem. En dat kost tijd. Daardoor konden er het hele seizoen geen passagiers mee. We hebben wel met treintjes gereden, we hebben een aantal open dagen gehad, ook een aantal weken terug. En dan rijden de treintjes wel, maar alleen om naar te kijken. Niet om op te zitten? Niet om op te zitten. De BART heeft wel begrip voor de veiligheidseisen, maar verbaast zich er ook over. Er is nog nooit een ongeluk gebeurd. En hoe lang rijden jullie al met treintjes? We rijden denk ik zo'n 17, 18 jaar. En er is nog nooit een kindje van de trein gevallen? Nee. En ook nog nooit een botsing geweest? Ja, ze hebben wel eens tegen elkaar gezeten, maar ja, we rijden dus 8 à 10 kilometer. En dan valt de schade nog wel mee. Het passagierloos rijden heeft de stoomtrein naar schatting €12.000 aan inkomsten gekost. Je hebt wat zand op je gezicht. Ja, het is veel zand daar. Hè. De boulevard is afgeladen met toeschouwers die kijken naar tientallen motocrossers die vandaag over het strand in Vlissingen racen. En dat maakt nogal een kabaal. Anders heb je je oordoppen meegenomen. Wat blieft? Heb je je oordoppen meegenomen? Oordoppen? Nee, niet nodig. Mooi weer tijdens de 36e editie van Strandcross Vlissingen. En dat brengt veel toeschouwers met zich mee, waaronder veel fans. En die komen maar voor één iemand. Voor wie komt u vandaag? Ja, eigenlijk voor al die crossers, maar hoofdzakelijk voor Jeffrey Hellings. En daar ben ik al jaren fan van. Ik volg hem al vanaf zijn 12e. Hier en daar een valpartij, maar over het algemeen een geslaagde editie. Maar dan is deze fan al vrij snel voldaan. Wanneer bent u tevreden vandaag? Nou, ik ben sowieso wel tevreden, maar ik hoop natuurlijk wel dat hij wint. En ja, en zo niet, ja, je moet je toch vermaken, hè. We kregen vandaag wisselend bewolkt weer met enkele buien en vooral in de ochtend waren de buien soms overheersend. Vanmiddag kregen we steeds meer zonneschijn en bleef het op de meeste plaatsen droog bij een maximumtemperatuur van 15 graden. En de zon die scheen dus ook geregeld. Dat was gisteren wel een ander verhaal. Vanavond en vannacht hebben we behalve vlak aan zee nog een enkele bui, maar verder droog weer met brede opklaringen en minimumtemperaturen tussen 6 en 8 graden. Best wel fris dus en daarbij kan er met name landinwaarts wat nevel of een enkele mistbank ontstaan. Morgen krijgen we vrij zonnig weer. Bij een matige zuidoostenwind wordt het maximaal 15 graden. Wel krijgen we in de loop van de middag meer bewolking en in de namiddag en avond volgt er ook regen.
De dinsdag verloopt dan weer overwegend droog bij 14 graden. Maar vanaf woensdag wordt het weer onbestendig en komen de buien of perioden met regen terug. En tot zover deze Zeeland Nu. Het laatste nieuws is natuurlijk altijd nog te vinden online. En dat is dus in onze app of op onze site omroepzeeland.nl. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.